Het spijt mij dat ik daar hier opziekje moet, maar ik heb belangrijke informatie van daar nodig. Als het hier komt, Piet, dan moet er wel wat aan het handje wezen. Kun je mij precies vertellen hoe als het insluiten gaat als je mijn arrestanten bij het huis van bewaar komt? Hoe ze? Wij willen er een soort mensen nut hebben. Zo. Goedemorgen. Dat ik geen kattenpest, Piet. Meest het serieus? Zoek je roos aanwijzen? Als er arrestanten binnen, die naar het huis van bewaring gebracht worden moeten, dan bellen we eerst vanuit het politiebureau met z'n film dat we komen. Nou, het is liever veel arrestanten dat er gebracht worden. Nou, na een paar minuten dan bellen ze waarom om te controleren of alles klopt. Wist je daar wist van? Ja. Heeft u wel zo'n inzoetingsbevel? Ja. Dat wist er nog niet. Er moest ook nog een paar polities hebben die bekend zijn bij de hoofdwacht van het huis van bewaring. Anders dan komt ze er nog niet in. Ian hebben. Dat is het waarde. De broer dat die andere en ik? Ja. Ik niet, Piet, dat kun je gerust vergeten. Ik blijf liever in Leiden. Nou wees, ik ben niet bang uit van, maar... Mijn vrouw is in verwachting van ons eerste. Wat had het fout gaat? En daarbij nou, wist ook dat ik niet voor niks een slag genomen heb bij de politie. Ik heb nog wel bezwaar hoe het daar nog gaat. En dat zal die moffen denk ik ook wel weten. Piet, ik prakkeseer er niet over. Wat had het fout gaat? Met mijn kinderen groot worden zonder vader. Dat geldt net alleen voor die, Berend. Er zit een soort volk wat een groot gevaar wezen kan voor de hele KP en dat wij ze er net uithalen. Inderdaad is een soort band zonder heid of men. Dat maakt het weer wel moeilijk, Piet. Kijk er niet nog een paar dagen over praktiseren? Nee, het moet zo gauw mogelijk en als het worst is, deze actie onderdoeken, dat is al regelen. Wat is het hoofd van Ilke? Zal ik die pak dan maar wat opstomen? Moest er al wat creërs heen, vies niet? Hoe ze? Zoals ik het zeg, Berend. Dan ga je die put doen. Met wie hier nog langer onderdoken zitten. Hoe lang moet het allemaal nog duren? Een week? Een maand? Ja, maar lieve... Een jaar? Ons Kien? Met de vrijheid haasten, hè? Dat mag niet in een kleine, door angst en terreur stuurde wereld opgroeien, zolang die moffen hier zitten. Door aan die klus met te doen, Berend. Kerst met helpen om ons Kien een betere wereld te geven. Ik weet dat het misschien niet overleven, Saste. Maar is dit een leven? Altijd maar vluchten? Ik wil mij daar net bij Als het verstandig is, doe dat nou ook even niet, Piet. Kijk, Berend. De geallieerden hebben het zuiden al vrij. Maar het kan nog lang, heel lang duren, voordat ze hier binnen. Misschien wordt die bevrijding wel helemaal niks. Zelfs in Engeland, waar niet een mof als soldaat rondloopt, binnen ze niet vrij. Zelfs daar voelen ze alle dagen wat de beklemmings van een oorlog binnen. Berend, dan ga je die klus doen. Je moet er die meesten eruit halen. Als er nou eens één deur slaat. Nou, wat dan? Binnen we hier en wel zo veilig als we denken dat we binnen? Er zitten meesten naar gevangen die dat kennen, Berend. Ze weten wat het uitvreet naast voor het verzet. Ja, maar... Genoeg praat. Berend, wat zeist? Als het een jonkje wordt. Waar groeit hij voorop? Als die Hitler het allemaal voor elkaar krijgt en hij krijgt ons eronder. Waar brengen we die jongen nou voor groot? Nou, wij als vrouwen hebben niet zoveel te vertellen in dat stoere wereldje van je kerels. We mag je wel baren, zodat ze soldaten van je maken kennen. Zodat anderen ze weer als stukstier te kennen. In zo'n wereld mag ons jonkje niet komen. Dat wil ik niet. Ik zal die pak opstomen. Ik ben die man.